beetje in het thema van de zee. Ja, dat is mooi. Ja, die zijn niet zo hoog en die trok ik nog weer ergens. Ik vind je tafelkleed ook mooi. Ja, weet je, die komt uit Portugal. Mooi. Leuk Die hoor. hebben Ruud en ik samen in Portugal gekocht en die hebben we toen cadeau gegeven aan oma Tony. Ja. En die hebben wij erg gegeven. Zullen we tafelkleed? Ik heb er ook een uit gehad. Precies 12 servetjes bij. Leuk. Kijk. Echt gezellig. Nou. Doet het goed. Die hebben een Praia de Rocha gekocht, weet je nog? Ook leuk dat er nog iets terug komt. Ja. Ik heb ook Hè? Ja. Ja, zegt hij, dat weet hij echt niet meer hoor. Die Martini Rocha. Gaan ze even proberen. De spoon van Prosecco. Wat vind je proberen dan, die Martinez? Nou. Martinez. Met die sprankelen. Nou. Ja, het gaat er al op een Ruudje. Nou, dat kleur ook niet, Anita. Lekker maar zo. Vanille rosé. Mooi. Ja.